Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat het WK het onderwijs op Curaçao niet in de weg mag zitten. Dat heeft de minister van Onderwijs, Citré van Heijdorp, bekendgemaakt. Vorige week meldde Extra nog dat er veel onduidelijkheid was binnen het onderwijs. Omdat in Amerika natuurlijk het WK wordt gehouden. Curaçao speelt daar en heel veel docenten, ouders, leerlingen hadden verzoek tot vrijstelling ingeleverd. Dus dat de kinderen naar de wedstrijd konden gaan, dat docenten naar wedstrijden konden gaan. Er werd zelfs gesproken over de vraag of daadwerkelijk er iets moest veranderen in het schoolprogramma. Maar de minister heeft nu laten weten dat er een vergadering heeft plaatsgevonden. En het ministerie houdt rekening met de situatie. Maar dat betekent niet dat er ook maar iets wijzigt aan het onderwijsprogramma. Het sluiten van scholen in verband met het WK zou betekenen dat het onderwijs 2 weken lang wordt stilgelegd. En een dergelijke beslissing zou niet verantwoord zijn en ook niet rechtvaardig tegenover degenen die niet aan het WK deelnemen. Daarnaast kan er geen besluit worden genomen zonder rekening te houden met andere sectoren in de samenleving. Dus geen sluiting van de scholen, omdat op die manier studenten misschien wel 2 weken voorbereidingstijd voor hun examen zouden verliezen. En het zou conflicteren met de geplande vakanties in augustus. Daarover is een beslissing genomen. Volgens de minister is leiding geven ook wel eens nee zeggen waar het nodig is. Leiderschap betekent niet alleen maar ja overal op zeggen. De ouders zijn verantwoordelijk voor het onderwijs van hun kinderen en die moet op de eerste plaats komen. Mensen die vrij vragen of die mogelijkheid aanvragen om niet op school te zijn, die worden op dezelfde manier behandeld, zo heeft de minister laten weten. Aanpassing van de MOT-regelingen. Dat is bekendgemaakt, want vanaf deze maand wordt de wet MOT, dat staat voor Meldpunt Ongebruikelijke Transacties, strenger voor bedrijven die actief zijn in de lokale gemeenschap. De uitbreiding van de wet geldt voornamelijk voor bedrijven die zich bezighouden met autoverhuur, de verkoop van sieraden en bouwmaterialen. Het bedrag dat daarbij is vastgesteld bedraagt 20.000 Antilliaanse guldens. Tot nu toe was het zo dat iedereen die transacties uitvoerde of meer dan 10.000 gulden in bezit had, een verklaring moest geven over de herkomst en de bestemming van dat geld. Dat is nu verhoogd naar 20.000 en tegelijkertijd zijn er meer bedrijven die hun verantwoording moeten geven. En dat heeft allemaal te maken met het tegengaan van zwart geld en ongeoorloofde transacties. Geen nieuwe namen in selectie, dat heeft de nieuwe bondscoach van Curaçao bekendgemaakt. Gisteren werd de spelerslijst gepresenteerd voor de komende oefenwedstrijden van de nationale selectie van Curaçao. En de nieuwe bondscoach van Curaçao, Fred Rutte, heeft hem gepresenteerd, maar gaf tegelijkertijd aan: het is niet helemaal mijn lijst, het is de lijst waarmee werd gewerkt. Ik ga goed kijken wat er gebeurt in Australië, dadelijk bij de kwalificatie of bij de vriendschappelijke wedstrijden. En op die manier wil ik een beter beeld krijgen en kan er altijd nog iets veranderen in de selectie die daadwerkelijk naar het WK gaat. Bekende namen zoals Leandro Bacuna, Juninho Bacuna, Eloy Room, Julian Gari, Cheryl Floranes, Kenji Gorey, Rosjon van Eijma, die staan allemaal op de lijst. En op deze manier wil Curaçao een hele goede serie neerzetten tegen China en Australië. Later in de uitzending meer over die persconferentie van Fred Rutte. De werkzaamheden duren langer. En dan hebben we het over de werkzaamheden op de Cammina Rijnald Recordino. De hoogte van het Cure-Oil tankstation ligt al enkele maanden de weg open. Het verkeer moet worden omgeleid. En de situatie duurt zo lang dat verschillende bewoners uit hoger gelegen wijken ze beginnen af te vragen wat er precies aan de hand is. En met hoger gelegen wijken bedoel ik meer mensen uit Bandariba. En Charles Cooper, de minister, heeft aangegeven dat het wellicht wat langer duurt, maar dat er mensen geduld moeten hebben. Het gaat om een weg die heel erg slecht was en het moet nu goed worden aangepakt, zodat we niet weer dezelfde problemen krijgen. Tegelijkertijd wordt er ook gekeken naar de elektriciteitskabels en telefoonkabels en over de waterleiding en dergelijke, waar ook allemaal rekening mee moet worden gehouden. Eman overlegt met de minister van Buitenlandse Zaken. Dat was een virtuele ontmoeting tussen de premier van Aruba. Die heeft een videogesprek gehad met Tom Berendsen, de Nederlandse minister van Buitenlandse Zaken. Het ging om een beleefdheidsgesprek dat zich richt op de samenwerking en de regionale situatie.
De twee ministers, dus de minister-president en de minister van Buitenlandse Zaken, spraken onder meer over algemene samenwerking tussen de landen en het bood een gelegenheid om elkaar te leren kennen. Volgens Aruba gaat het om het onderhouden van goede communicatie en voortdurende samenwerking tussen Aruba en Nederland binnen het Koninkrijk. Antilliaans geluid tijdens Mars in Nederland. Dat gebeurde op Vrouwendag, 8 maart. Daar hebben Nederlands-Caribische vrouwen meegelopen tijdens de manifestatie Give to Gain op Internationale Vrouwendag. En Vanny Hooy, zij is cultuurmanager, zei in een gesprek met Extra Nederland dat zij blij is dat haar oproep zoveel mensen heeft gemobiliseerd om aan deze mars deel te nemen. De deelnemers liepen mee in de mars en er waren verschillende toespraken. Er was extra aandacht voor femicide en huiselijk geweld. De vrouwen die meeliepen met de organisatie, met de mars, lieten weten dat zij elke vorm van mishandeling afwijzen. En ook was opvallend dat sommige mensen een sjaal droegen waarop stond Bomama tambe ta un moe. Dus je moeder is ook een vrouw. Om mensen daarbij te benadrukken dat ze niet vrouwen moeten discrimineren en zeker geen geweld moeten gebruiken en altijd ook aan hun moeder moeten denken. Topsnelheid gemeten op Aruba, dat heeft de politie van Aruba laten weten. Er werd afgelopen weekend een verkeerscontrole gehouden en er werden 112 boetes uitgedeeld, maar er werd ook een topsnelheid gemeten van 170 km per uur. Dat is een enorm hoog aantal en dat is ook een reden waarom een auto in beslag kan worden genomen. Aruba is flink bezig met verkeerscontroles, net als op Curaçao. En er wordt ook benadrukt dat rijden onder invloed van alcohol streng wordt aangepakt. Wij gaan even naar een break, zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We zijn weer terug met meer nieuws, onder meer over Internationale Vrouwendag. Want in verband met die dag werd op Curaçao door het politiekorps afgelopen zondag een sociale dag georganiseerd. Begon met een ontbijt in Rio Canario. Daarna gingen alle deelnemers in konvooi richting Parasassa. En op die manier werd er met elkaar veel plezier beleefd op het strand. Er werd kunst gemaakt met touw, muziek gemaakt en aan het eind waren er prijzen. Ook de vrouwenafdeling van SDKK vierde Internationale Vrouwendag. Dat gebeurde bij La Hacienda Olivia. Een speciale viering in het kader van Internationale Vrouwendag voor de vrouwenafdeling van de SDKK. En er waren verschillende sprekers die benadrukten welke kracht de vrouw in haar werk heeft. Onder meer Gilbert Martina sprak daar en er was een smakelijke lunch. En de Women's Steering Committee Curaçao, WSCC, hield ook een bijeenkomst in Dreams Hotel om Internationale Vrouwendag te vieren. Er waren verschillende sprekers, onder meer Marielle Olaria Maduro, Patsy Flores Girigori, Reina Heiden Joe en Gwen Luteria spraken allemaal over de kracht en de rol van vrouwen en vooral ook bij het opvoeden. Dan gaan we naar die persconferentie van Fred Rutte. Ik heb een paar stukken eruit geknipt waarin hij benadrukt dat het niet zijn selectie is, de selectie die nu bekend is gemaakt. Dat het een selectie is waarop wordt voortgebouwd en dat er met voetbal van alles kan veranderen. Hij staat open om te kijken naar andere spelers die nu niet erin zitten. Zo werd Tommy Santiago voorgedragen door een van de journalisten. En ook is hij blij dat Brandley Kouwas
speler van Volendam, in goede vorm is en laat zien dat hij daadwerkelijk wil gaan spelen. En heel veel van de spelers die zijn al bekend, want die zaten ook in de vorige selectie. Kijk even naar deze compilatie van Fred Rutten. Deze selectie eigenlijk gepresenteerd gekregen in de zin van, dit is de selectie waar wij het in het verleden mee hebben gedaan. Ik ben gaan oriënteren en gaan kijken, zijn er nog spelers die we elders erbij kunnen gaan halen. En ben tot de conclusie gekomen, ik sta met deze groep die kwalificatie gerealiseerd heeft. En dan na Australië kunnen we verder gaan kijken of ik vind dat er een toevoeging moet zijn of een speler die zich op een dusdanige manier presenteert dat ik daar een andere keuze in kan maken. Maar in de basis, dit is de basis waarmee we vertrekken naar Australië. En met betrekking tot Kouas, ja, die is zich aan het presenteren. Dat kan iedereen in Nederland kan dat zien, jullie kunnen dat ook zien. En die straalt uit dat hij heel graag bij de WK wil zijn. En ook iemand met ambitie. Australië is een heel mooi moment voor mij, te kijken naar de selectie. Weet je, als je elkaar in de ogen kijkt, dan is het altijd al ietsje anders als je voor een klein beeldscherm en je ziet de spelers spelen. Dus, en op de trainingen en hoe ze zich presenteren. Maar ook tijdens wedstrijden. Sorry. Ook tijdens wedstrijden is voor mij een goed moment om ook een globale gevoel te krijgen bij de selectie. En ongetwijfeld wat u zegt, klopt, daar lopen nog een aantal spelers waarvan je zegt van ja, komen die niet of wel in aanmerking. Ik kijk naar het totale plaatje. Hè. En het plaatje is niet alleen dat mensen moeten bij elkaar passen, maar ook vanuit een heldere analyse een keuze maken met wie je gaat spelen. En de heldere analyse is altijd, hoe speelt de tegenstander? Wie kunnen wij daar het beste in gebruiken om de tegenstander te kunnen elimineren? En dat zal de strategie zijn, zeker op een WK. En dan tot slot, als ik het mag vragen. Je mag alles vragen. Alleen ik geef niet op alles antwoord. Voor een 5-man verdediging of heb je het niet? Nee, ik ga nu niet in op dat zo steeds naar voren gaat. Nee, maar kijk, op dit moment, omdat ik nog aan de voorkant sta van het proces, ja, ga ik nog niet op de ins en outs over of je nu speelt met welk systeem dan ook. Dat zullen we, TZT, dat zullen jullie dan vanzelf wel zien. Dan gaan we tot slot nog naar Venezuela voor internationaal nieuws, want de Venezolaanse wetgevers hebben een stappen gezet in de richting van mijnbouwhervormingen. Die zijn door Amerika gevraagd. De Nationale Assemblée van Venezuela heeft gisteren vooruitgang geboekt met hervormingen van de mijnbouwsector die door de Verenigde Staten worden gesteund omdat Washington toegang wil tot kritieke mineralen van het land. Orlando Camacho, een parlementslid van de Commissie Energie en Petroleum, zei tijdens het debat dat hervormingen kunnen helpen alle juridische garanties te vergroten die nodig zijn om vertrouwen te geven aan nationale en internationale investeringen. De minister van Binnenlandse Zaken van Amerika, Doug Burgum, die kwam vorige week naar Venezuela en die drong aan op liberalisering van de mijnbouwwetten van het land. Want Amerikaanse mijnbouwbedrijven, aldus de minister, staan te popelen om te beginnen. Tot nu toe heeft Washington zich vooral gericht op olie, want Venezuela heeft daar een grote hoeveelheid van. Maar Venezuela is ook rijk aan mineralen zoals goud en diamanten, bauxiet, coltan en andere zeldzame materialen die worden gebruikt voor het maken van computers en mobiele telefoons. En daar zijn de Amerikaanse bedrijven heel geïnteresseerd in. Wij zijn aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.